Deze automobilist parkeerde zijn auto wel op een heel bijzondere plek. De bestuurder raakte dinsdagochtend omstreeks 9 uur op bedrijventerrein Eggenschrijd onder het viaduct van de A50 de macht over het stuur kwijt. De man kwam via een lantaarnpaal tegen een billboard met uitgerekend een reclame voor een autoverzekering tot stilstand. De automobilist is gewond afgevoerd naar een ziekenhuis. Het voertuig is rijp voor de sloop.